Hi, welkom allemaal bij de laatste video van dit jaar. En deze video gaat over de feestdagen in december, over onze tradities en wat je kunt zeggen met kerst of met oud en nieuw. En aan het eind van deze video zal ik jullie vertellen over mijn goede voornemens voor 2020. En misschien kun je ook mij vertellen over jouw goede voornemens en iets over de tradities van kerst of oud en nieuw in jouw land. In Nederland hebben wij 3 feestdagen in december. We hebben Sinterklaas, kerst en oud en nieuw. Sinterklaas, is dat Santa Claus? Sinterklaas is ook een oude man met een lange grijze baard en rode kleding. Maar hij is dus niet Santa Claus. Santa Claus is de kerstman, de man van de kerst. Want kerst is de Christmas. En Sinterklaas is jarig op 5 of 6 december. En hij geeft cadeautjes aan de kinderen. Maar oké, dat is alles wat ik nu ga vertellen. Want ik wil vertellen over kerst en oud en nieuw. Met kerst zeggen wij tegen elkaar vrolijk kerstfeest of zalig kerstfeest. Wij hebben typische Nederlandse koekjes en chocolaatjes die we in de kerstboom hangen. En dat zijn kerstkrantjes. Super lekker. Alleen eet ik ze nu niet meer. En we eten ook vaak kerststol. Dat is een zoet brood. En ja, ook super lekker. Eet ik ook niet meer. Maar dat is dus heel typisch om met kerst te eten. Zoals in veel landen komen wij met de familie bij elkaar, zijn er cadeautjes, eet je veel. En dat doen wij 3 dagen lang. Want we hebben kerstavond en daarna eerste kerstdag en tweede kerstdag. Dus genoeg tijd om naar je ouders te gaan, naar je schoonouders te gaan, naar je vrienden te gaan en dus superveel te eten. Daarna hebben wij oud en nieuw. Oud is 31 december, oudejaarsavond. En nieuw is op 1 januari, nieuwjaarsdag. Traditioneel eten oliebollen. Super lekker oliebollen. En gelukkig veganistisch. En appelflappen bijvoorbeeld. En daarnaast is het ook traditie om de hele dag keiharde vuurwerk af te steken. Dus op oudejaarsdag en 's nachts hoor je alleen... Ik overdrijf niet. Oh my god. Ik ben dus eigenlijk vooral heel bang altijd met oud en nieuw. Als het dan 12 uur is, dan proost je met jouw champagne. En dan zeg je gelukkig nieuwjaar. Allemaal. Je zoent dan iedereen. 3 keer. En je zegt de beste wensen voor bijvoorbeeld 2020. De beste wensen voor 2020. En als je dan echt een bikkel bent, dan ga je de dag daarna naar het strand en dan doe je de nieuwjaarsduik. En dat zijn duizenden mensen elk jaar die hun kleding uittrekken en dan wel nog een bikini of een zwembroek aan hebben. En ze zetten een muts op. En die muts moet hen dus blijkbaar warm houden. Want ze rennen met z'n allen de zee in. En dat ziet er ongeveer zo uit.
super veel respect. Serieus, super veel respect. Ik zou het niet kunnen. De laatste traditie is de goede voornemens. Dus je bedenkt wat je graag in het nieuwe jaar wilt gaan doen. Veel mensen zeggen bijvoorbeeld stoppen met roken, afvallen, meer sporten, etc. Ik heb 3 goede voornemens. 1. Heel veel meer video's maken, zodat iedereen over de hele wereld Nederlands kan leren. Nummer 2. Weer beginnen met yoga. I need it. En nummer 3. Ik wil al heel lang weer naar Latijns-Amerika. Dus dat moet er dit jaar maar echt van komen. En wat zijn jullie goede voornemens? En als je wilt, kun je ook een traditie uit jouw land delen. Ik ben super benieuwd wat jullie doen met kerst en met oud en nieuw. In het nieuwe jaar zal ik weer nieuwe video's uploaden voor iedereen. Voor beginners, voor intermediates, voor advanced students. Dus voor ieder wat wils. En dan wens ik jullie voor nu hele fijne feestdagen en een goed uiteinde. En alvast een gelukkig nieuwjaar. Tot het nieuwe jaar!